ZVL. Omroep ZVL. Ja, goeiedag, daar ben ik weer. Ik sta vandaag in Sluiskil bij het huis wat gisteren is afgebrand. Dat is natuurlijk een hele vervelende situatie, maar qua gewonden valt het gelukkig heel erg mee. Dat komt misschien wel omdat een aantal mensen heel snel 112 hebben gebeld. Wij gaan eens op zoek bij deze mensen. De rust in de Piersonspolderstraat in Sluiskil lijkt teruggekeerd. Maar de herinnering aan de brand van woensdag is nog duidelijk te zien. De bewoner kwam hier voor het raam met helemaal wilde gebaren en toestanden. Doet hij wel eens meer. Dus ik heb de vrouw naar buiten gestuurd van kijk eens even wat er aan de hand is. Op het moment dat zijn vrouw een kijkje gaat nemen, ziet deze buurman al dat het goed misgaat. En ik kijk dan achter me op de camera hier en ik zie allemaal zwarte rook eruit komen. Ik zeg, telefoon, ik zeg, Emma, de boel in gang zetten, brandweer bellen, ambulance bellen. Gezien het verleden van hun buurman dachten deze inwoners van Sluiskil niet direct aan een noodsituatie toen ze hem in paniek voor hun raam zagen staan. Een verslaafde jongen. En die doet wel eens meer moeilijk, dat hij hier voor het raam komt, dan heeft hij weer zo'n psychose, weet je wel. Dan slaat hij helemaal op tilt. Dus ik zet haar gauw naar buiten en ik kijk wat er aan de hand is. Ja, toen keek ik op de kamer, toen was die zwarte rook. Ik zei, nou dat is al een foute boel. En toen heb ik gezorgd dat hij uit zijn huis kwam. Want die ging alsmaar weer terug naar binnen toe. Ik zei, ga bij de garage op de krukje zitten. Ik zei, de brandweer komt zo. Ik zei, en de ambulance natuurlijk, want die was helemaal zwart. Toen duidelijk was dat er hulpdiensten nodig waren, ging het allemaal erg snel volgens Mieke Tolsma. Ja, ze waren vrij snel waren ze hier. Was de brandweer 5-6 minuten tot de brand hier aanwezig was. Ja, het waren ook 5-6 grote brandweerwagens, geloof ik, hè? Ja, het was hier druk in het straatje. Het was gezellig, joh. Ondanks deze plotselinge drukte was er goede communicatie met de buurtbewoners. We werden goed op de hoogte gehouden tot we naar achteren moesten bijvoorbeeld om op het einde van de brand. Er was instortingsgevaar van de achterwand van de woning. En ze zeiden, dan kan de glas vrijkomen, dus blijf binnen je woning staan. En dat hebben we dan ook gedaan. Ja. En voor de rest hebben we lekker voor het huis gestaan. En dan komt de politie hier binnen. Dan moet je getuigenis afleggen natuurlijk. Dus ja, het was druk. Het was heel erg druk. 24 uur na dit incident is de orde van de dag weer hersteld bij deze buren. Ja, nuchtere Hollanders, laat maar even zeggen. En nee hoor, ik heb er geen probleem mee. En mijn man ook niet.